Choli Puji bukanlah penyalin atau penulis ulang kitab Lagaliko. Sebagaimana keterangan langsung dari sang penulis ulang dalam hal ini adalah Benjamin Frederick Mattes dalam buku yang berjudul Dr. Benjamin Frederick Mattes Kehidupan dan Pekerjaannya tulisan Van den Brink. Choli Puji hanyalah menyusun daftar isi singkat dari puisi ini. Ya, Choli Puji di sini hanyalah membantu menyusun daftar isi dari puisi ini, selebihnya Dr. Mattes lah sendiri yang menyalin, menyusun dan memproses semua yang telah ia dapat dan pelajari di pedalaman. Selain itu, lebih jauh dikatakan dalam buku ini bahwa Choli Puji sebagai seorang yang sangat terpelajar ketika itu, tidak mengetahui banyak terkait bagian-bagian dari puisi ini. Ongetwijfeld moet het voor Dr. Matthees een grote wetenschappelijke vreugde zijn geweest steeds weer gedeelten van dit gedicht te ontvangen, in het bijzonder toen Aru Pantiana voor hem een korte inhoudsopgave van dit gehele gedicht samenstelde, al weten wij nu achteraf, dat zelfs ook deze zo geletterde vorstin vele episoden van dit dichtwerk niet gekend heeft. Desondanks begrijpen we ten volle het slot van zijn reisverslag, een verslag dat in romantiek niet onderdoet voor dat van andere ontdekkingsreizigers, als Dr. Matthees schrijft, ik was dus recht blij toen ik na een afwezigheid van bijna 5 maanden weder te Makassar voet aan wal zette, waar ik nu voor eerst genoeg te doen heb met kopiëren, collationeren en verwerken van alles, wat ik in de binnenlanden heb opgedaan. Itu dia guys, semoga informasi ini bermanfaat.